De kleinzaak onder Lurkstriet op de Westereen is weer open. Maar het faillissement van Henk ten Hoor en de sluiting van de filiaal kwamen als een klap. Ja, dat wie natuurlijk heel wat schrikken. Ja? Eerst. Wie heeft misschien wel een beetje verwacht. Nee, wie heeft eigenlijk net verwacht. Nee. Maar dat wie niet wie dat even schrikken. Toen we de sfeer hier doen. Je gespannen natuurlijk. Ja. Wachtje, we moesten wachtje. Voor de rest, ja, we konden niks doen en maar wachtje. Ja. Dus dan sliep je hem in. Ja, je sliep er wel wat minder, want je zit er natuurlijk wel mee. En dan een week sluiting en thuis zitten voor het personeel. Dat vonden ze net leuk. Nee, op een gegeven moment wist ik niet meer wat het was. Het is zo wend in ritme. Ja. En dan ineens is het thuis. Ja. Justermiddag jedden de werknemers dat haar zaak toch een terugstartmaatje kent. Opluchting en blijdschap, maar toch gaat Jood de vlaggen net uit. Vier je hem nog wat speciaals daarvoor? Of nee, is dat toch wat... Nee, het bloot gewoon dubbeld. Er zijn echt collega's die geen werk meer hadden en dat bloot gewoon dubbeld. Dus in wezen, dus de vlag kan aan de ene kant uit en aan de andere kant nee. Okay. En de klanten, die zijn er heel blij mee. Oh, ik denk, ga je kijken, misschien hier wat anders, maar niks veranderd. Nee, niks veranderd inderdaad. Nee. Maar is het een goede zaak dat die open blijft? Ja, op zich goed. Goed voor kinderen. Ja. Want die Waarom koopt hier niet? wel gauw eens wat. Ja, zo aan toe, jawel. Wat is het voordeel van deze zaak? Nou, ik kan even wat verder doen. Ons is alleen nog ter Staalder en meer keus had dan eigenlijk net in de HEMA, maar die had net zo volk alleen. Dus gewoon wat meer keus. Ja. Ja. Was weer het onderbod wel heel behind weg. Ja, klopt. En dan was het toch verder voort, maar het naar Dokkum of naar Burgum. En ook is het mooi in eigen dorp helje.